Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Als je mij nog niet kent, hoi, ik ben Lisa, welkom op mijn kanaal. En ik ben momenteel in India. Voor de mensen die mij langer volgen, die weten dat ik al in India ben geweest vorig jaar. Alleen heb ik het niet zo ervaren als ik het wilde ervaren. Ik heb niet alles eruit gehaald wat ik wilde, wat ik wilde doen. Ik had gewoon niet echt 100% het gevoel gehad dat ik India had gezien. En dat kwam vooral omdat ik gewoon... Ik reisde samen met mijn vriend Thijs en ik voelde me wel veilig, maar ook weer niet helemaal. Ik was vooral heel erg op mijn hoede door alle verhalen die over India waren gezegd. Vooral voor het reizen als vrouw zijnde in dit land en alle scams die konden gebeuren. En gewoon, ik had me gewoon veel te veel in al die verhalen verdiept en op die manier reisde ik gewoon niet heel fijn door dit land. Dus ik wil India een tweede kans geven. Ik ga niet alleen reizen, want ik ben met een single groepsreis van Foxferry reizen. En dit houdt in dat je dus wel alleen op reis gaat, maar je ontmoet andere mensen op het vliegveld in het land zelf. En daar ga je dus met de hele groep ga je door het land reizen. Heb je een reisleider, heb je een gids, heb je een chauffeur. Je wordt gewoon overal mee begeleid. En... ja, op die manier leek het mij gewoon fijn om India goed te ontdekken, op een goede manier, om gewoon om India een tweede kans te geven en alsnog gewoon alles eruit te halen wat erin zit. We zijn nu een paar uurtjes geleden hier aangekomen in Delhi en ik heb nog niet echt geslapen, in het vliegtuig ook niet namelijk. Dus mocht ik in deze video een beetje warrig zijn, dan weet je waarom. Ik heb nog niet geslapen. Vandaag gaan we al meteen op pad, want we hebben vandaag alleen de tijd om Delhi te ontdekken. We gaan straks Old Delhi in. Er komt ontzettend veel op je af. Dit is echt een ontzettende cultuurshock mocht je ooit naar India gaan en starten in Delhi. Bereid je voor. Maar omarm het ook gewoon. Ga er gewoon in, omarm het, adem en het komt helemaal goed. Er komt gewoon ontzettend veel op je af. De cultuur is intens, maar het is echt ontzettend tof. En ik heb er ontzettend veel zin in om Delhi weer te ontdekken. Er komen verschillende video's online. Ik wilde namelijk gaan weekvloggen, maar ik denk dat ik zoveel laat zien en zoveel ga vertellen dat een weekvlog al eigenlijk heel erg lang wordt. Dus ik denk dat ik het even ga opsplitsen allemaal per stadje of per 10 minuten of zo. En dan komt het allemaal in vlogs online, want ik ga elke dag vloggen. Dus, mocht je ooit naar India gaan en willen weten hoe het er allemaal aan toe gaat en hoe ik het ervaar, blijf dan vooral deze video kijken en de volgende video's. Maar nu eerst op naar Old Delhi. Let's go! Nou, de reis in Delhi is begonnen. Old Delhi zijn we nu. We zitten nu momenteel in een rickshaw. De meneer hier voor ons die zit ons lekker rond te rijden hier door Old Delhi. Het is echt geweldig om dit allemaal te zien, want overal heb je kleine shops, mensen lopen op straat. De moskee die is geluid aan het maken. En op deze manier kun je dus echt Old Delhi heel goed verkennen. Eén tip voor de risk. Als je hier met de Rizkia gaat rijden, hou alles goed binnenboord. Je tas dicht tegen je lichaam, want dan ben je veilig. Zo, we zijn gestopt bij de eerste stop voor vandaag en dat is Jamal Masjid, als ik het goed uitspreek. Ik zal de naam hier onderin ook even zetten in beeld. Want de naam hier, dat is nogal een dingetje. En dit is een vrijdagmosk. Volgens mij kan je hier ook gewoon door de week wel naartoe. Alleen kun je niet naar binnen. En dan moet je dus hier buiten gaan bidden. Dit is de grootste moskee van heel India. Dus dat is wel heel erg bijzonder. En heel veel mensen hebben een namaak gemaakt van de bouw, zeg maar, van deze moskee. Dus echt, ja, ik ben hier vorige keer al geweest en toen ben ik niet naar binnen gegaan, want je moet wel betalen voor je camera. Je moet betalen voor je mobiel, voor je camera en dan per stuk. Dus dat is wel een dingetje, ongeveer 300 roepie per camera. Dus ik heb deze alleen even mee naar binnen genomen. Maar ja, vorige keer was ik niet naar binnen gegaan, maar het is wel echt de moeite waard, want het is zo erg mooi. Kijk. En je hebt ook allemaal verschillende gates waar je naar binnen kunt en deze daar is toch wel echt de mooiste.
We zijn bij de volgende stop en dat is een van de belangrijkste Sikh tempel hier in India. Het is de grootste van heel Delhi. En hier krijgen duizenden mensen gratis te eten elke dag. De mensen willen hier namelijk liefdadigheid tonen, iets terug doen voor de mensen die het nodig hebben. En ja, je kunt hier gewoon naar binnen lopen, maakt niet uit wat voor geloof, hoe je eruit ziet, hoe arm of rijk je bent, welke klasse. Je kan hier gewoon naar binnen lopen en dan krijg je dus gratis te eten. We mogen geen foto's en video's maken bij het gebed en bij de holy water, maar wel in de keuken. En dat zal ik je laten zien, dus laten we daarheen gaan. We zijn nu momenteel in de keuken en je hebt hier enorme pannen staan. Hier wordt ingeroerd. Allemaal machines om zoveel mogelijk eten te maken voor deze mensen. Echt bizar. We zijn bij de derde stop. We zijn namelijk bij Qutub Minar, zoals je hier kunt zien. Dit is de grootste minaret van heel de wereld, gemaakt van baksteen. Verder gaat nu de zon nu heel erg langzaam onder. En ja, het licht verandert nu super mooi. Je kunt nu hele mooie foto's maken. Alles wordt lichtelijk oranje. Verder heb je hier nog een plein waar je rond kunt lopen. En daarachter en eromheen ook nog. Het terrein is super groot. Dus we gaan even rondlopen. Let's go. Zo, de dag zit er bijna op. De zon gaat nu langzaam onder. We hebben hier ongeveer een uurtje de tijd, maar ik heb al aardig rondgelopen, dus ik heb het inmiddels wel een beetje gezien. Ah, de eerste dag hier in Delhi zit er bijna op. Morgen gaan we volgens mij naar Jaipur. Not sure, ik zal straks in de hotelkamer nog even checken. Maar ja, ik ben hier al eerder geweest in India, zoals je misschien in een video hebt gezien in mijn vorige video's. Ik ben hier eerder geweest vorig jaar, precies vorig jaar ongeveer. Ja, ongeveer een jaar geleden. En toen was ik het alleen, samen met mijn vriend, zonder groepsreis. En toen heb ik het wel gewoon echt ervaren als hectisch, stressvol en ja, totaal niet de India gevoel. Ik was voornamelijk best wel, nou, niet bang, maar wel gewoon echt heel erg op mijn hoede voor wat er kon gebeuren. Voor alles, voor mensen die dingen van me konden stelen, voor scams, voor ja, ik als vrouw zijnde vooral ook. Maar hier momenteel heb ik dat echt helemaal niet gewoon. Het voelt zo chill. Misschien komt het wel omdat ik al eerder in India ben geweest en dat ik alle indrukken al heb gehad. Maar ik denk dat het voornamelijk echt komt omdat ik nu met een groepsreis mee ben en dat het gewoon allemaal voor je geregeld is. Dat je een lokale gids hebt die de taal spreekt en dan ook nog een Nederlandse gids die alles voor je regelt, hotels en dat allemaal. Dus die stress is er vanaf en dat je nu gewoon puur kan genieten van India en de mensen en alle mooie gebouwen en de cultuur. Dat is toch wel echt, ja, ik vind het echt intens genieten. En ik ben zo blij dat ik nog een keer India de kans heb gegeven om een beetje mijn hart te veroveren. Dus ja, ik ben echt intens blij dat ik hier ben. En ja, het is echt zo mooi hier. Maar goed, de zon gaat langzaam onder. Het wordt ook al een stuk kouder. Dus ik ga zo meteen de bus in. Dan gaan we naar het hotel. Daarna gaan we wat eten. En dan zal ik in het hotel nog even wat dingen verder uitleggen. Want dit was echt een hele, hele, hele hectische dag. Ik ben ook echt heel erg moe. Ja, het is intens, maar zo mooi en zo blij. Zo, hey, we zijn in het hotel. Wat een dag. Sorry voor deze hectische, voor dit hectische begin. We kwamen dus vanochtend hier rond 7:30 aan. Ja, 7:30 kwamen we in het hotel aan. We hadden toen nog niet geslapen. Het tijdverschil is ongeveer 4,5 uur later dan in Nederland. Dus we waren bijna 24 uur wakker. Toen hebben we even snel ontbeten. En toen ben ik eventjes een uurtje gaan liggen. Maar dat had ik beter niet kunnen doen. Ik had al zo'n gevoel van, Lies, moet je dat nou wat doen? Ik ken mezelf. Als ik een uurtje ga liggen, ben ik daarna echt mega brak. Want ja, je lichaam die heeft gewoon, ja, 24 uur lang niet geslapen. En als jij dan één uurtje gaat slapen, dan denkt je lichaam, hè, eindelijk rust. En dan word je weer wakker gemaakt binnen een uur. Anyway, had ik beter niet kunnen doen. Maar goed. Ja, 24 uur lang wakker geweest. Ik denk nog wel langer. Ik heb echt geen idee hoe lang ik al wakker ben. Maar ja, het is nu. Eens kijken hoe laat het nu is. Het is nu 8:45 'savonds. En ik wilde eigenlijk meteen gewoon gaan slapen, douchen
en slapen. Maar ik heb zoiets van... ik wil gewoon eerst even alles nog opladen. Ik wil de foto's op mijn harde schijf zetten, zodat alles gewoon veilig staat, alle footage. En ja, dan denk ik rond 9:30, 10:00 gewoon lekker gaan slapen. En morgen gaan we om 7:30 weg. Dan gaan we naar Jaipur. Is ongeveer 5 à 6 uur rijden met de bus. Dus ik kan ook nog in de bus slapen als ik dat zou willen. En ja, dan gaan we naar Jaipur, de roze stad. Ik ben al in Jaipur geweest. En dat was echt super mooi. En ik heb er ook heel erg veel zin in om weer naar Jaipur te gaan. Dus ja, ik ben echt helemaal gaar. Kan je het aan mijn hoofd zien, jongens? Ik voel helemaal dat ik warm ben en aan het gloeien ben. En dat mijn lichaam niet zo goed weet wat hij nou precies moet doen. Dus als ik vandaag een beetje rare dingen heb verteld met bepaalde zinnen, you know why. Oké. Dus, oh ja, ik zal jullie even de hotelkamer laten zien. Dat is ook wel leuk. Wij slapen in het Royal Plaza in Delhi. Dan is dit de badkamer. Hallo. En een hele, hele, hele warme douche. Want ik ging hem al aandoen en toen was die straal zo hard dat hij letterlijk ervan afvloog en de hele badkamer nat werd. Dus het is hier een beetje nattig. Een kast. En dan het overheerlijke bed. Ik heb er al eventjes in gelegen. En een tv. Hier kan ik het trouwens ook voor de mensen, als tip. Als je maar één wereldstekker mee hebt en je hebt meerdere dingen op te laden, check even achter de tv. Daar is vaak een USB. Ik kan niet heel goed zien, maar er is vaak een USB. En dan kan je dus gewoon je mobiel opladen. Je moet wel de tv aanzetten, anders werkt die niet. Alright, ik ga me omkleden. Alles even op mijn laptop doen. En dan ga ik lekker slapen. Tot morgen.